Snel naar binnen, koffie halen. Goedemorgen jongens. Ja. John. Hey, de beste wensen, kerel. Ik zal een beetje die kant op kijken. Hebben jullie ervan genoten? Ja, altijd. Wat? Ja? Was het nog druk? Nou, beter. De laatste 3 uur van de dienst heb ik op tafel gestaan met een autobestand kant op. Dat wordt lekker. Lekker man. Die heb ik niet, ik ben jaloers. Ja, ik heb die van half uur gepakt. Ja, je hebt groot gelijk. Zwoeg het. Online. Ben je aan het doen? Waar is Hendrik? Schreef. Echt? Mijn winterbanden liggen boven. Je hebt de sleutel. Kunnen we die zo even pakken? Dat zal hij hem hebben. Of niet? Ja. Ja. Maar, Winterbanden. ja man, daar kan ik vanavond even onder mijn eigen auto zetten. Het begint nou te sneeuwen, dus het wordt wel tijd. Heb je al naar buiten gekeken of niet? Het sneeuwt hard, jongen. Oh, dat zal je zien. Nou natuurlijk weer net even niet. Maar, Weg is alleen nood. nee, rijstrook 1 was gewoon wit, hè? Kijk, op de motorkappies van de auto's ligt gewoon sneeuw. Ah, het is nou net gestopt, maar net sneeuwde het wel hard. Voor de winterbandjes pakken. Want, weet je waar ze liggen of niet? Hebben ze gezien? Kijk eens. Leggen we helemaal klaar. Nou, tijd voor koffie. Ik doe elke keer mijn capuchon op, omdat ik zo snel koude oren heb. Dus het kantoorgelucht nu uit. Zwoegers, gelukkig nieuwjaar. Gelukkig nieuwjaar. Iedereen vindt dat is altijd een soort ongemakkelijk, hè? Die eerste paar dagen gelukkig nieuwjaar. En tot wanneer doe je dat dan? Tot vandaag. Wat, bij welke dag? Een week is het toch, zeggen ze altijd. Ze zeggen tot de 5e. Maar... Tot de 5e? Ik weet niet. 2 dagen, ik zal het. Ja. Gisteren hebben we... En wat doe jij met bijvoorbeeld vrouwelijke collega's? Ga je ze dan zoenen? Geef je ze een hand? Zeg je het gewoon? Anders. Want dat is ooit een keer in het nieuws geweest. Dat heel veel vrouwelijke collega's er helemaal niet op zitten te wachten dat ze door iedereen gezoend worden met een gelukkig nieuwjaar. Of als ze jarig zijn of whatever. Je kent dat wel. Ja, hier kan dat op zich wel. Uit dat nieuwe apparaat. Non lekker. Hè, goede koffie eindelijk. Oh nee. Dan jij komt binnenkort op Facebook, hè? Nee. Jawel. Ik ben met Dan op pad geweest met een zware berging. Dus als je ons nog niet volgt op Facebook, de Barendrecht Facebook, doe dat vooral even. Ja. Kunnen ze allemaal naar jou kijken, Dan? Is dat even leuk? Nou. Wat een enthousiasme. We hadden eigenlijk 2 auto's gekregen om door te brengen. Dat hebben we nu, dat is er nog maar 1, want de ene was uitgebrand en zou naar een dealer toe moeten. Nou, door de ervaring weet ik dat dealers überhaupt geen schade aannemen, laat staan een uitgebrande auto. Dus we gaan even laden. Ik ga denk ik wel even snel een bezem over mijn dek heen trekken, want dat wordt schaatsen anders. En dat is niet helemaal de bedoeling. Als ik dan rem of weet ik veel wat en die wagen die glijdt weg. Natuurlijk zet je hem wel goed vast, maar beter de kans dat iets fout gaat minimaliseren. Dus we gaan even 1 autootje laden voor Hendrik Ido Ambacht uit mijn hoofd. En dan gaan we die wegbrengen. Dus broers. Beste mensen, amigo. Heb je het leuk gehad? Ja? Heb je een kater? Nee. Oh, ja. Ik ben gisteren om 4:30 wakker. Dus... 4:30. Jeetje. Dat is wel laat. Ja, man. Ik niet. Ja, ik kom 6:30. 's Ochtends. Met Lily wakker. Ja. Ja, dat heb je met kinderen. Je hebt, waar moet je heen? Ik ga naar de Hoekse Waard. Lekker man. Dus die van gisteren die op zijn zijdag. Ja. Deze Volvo die weet zelf volgens mij ook niet meer dat hij een Volvo is. Nee. Nou, deze kant ziet er nog wel uit. uit. Hij staat nog eens achteruit, dus. Oh. Maar hij rijdt vooruit. Nou, prima toch? Ja. Oké, nou ga ik ook even laden. Ga je de 3 pakken of 1, 2? 1, eigenlijk 2, maar die andere wordt niet aangenomen. Ja, had ik net ook al. Ja. Maar dat is het tweede, want ik moest een master brengen naar de normale Renault dealer.
Ja, en ik had een uitgebrande Mercedes naar de garage van Mercedes. Nou ja, daar gaan ze nooit niet aannemen. Nee, een normale garage, ja, dat werkt niet. Zelfs de schade neemt de brandkracht niet aan. Dus, Nee, vertel mij wat. en iedereen heeft het druk. Iedereen heeft het druk, ja. Overal. Niet zo van, nou ja, is goed, doe maar dan. Nee, overal worden nu die dingen gebracht. Oké. Wat meemaken? Oké, amigo. Oké, maatje? Veel arbeidsvreugde. Nou, de Volvo die wij moeten hebben staat hier achter. Dus ik moet even kijken of hier een sleutel van is en of die rijdt. Want anders wordt het natuurlijk lastig dat ding weghalen. Dus even uitkijken dat ik niet onderuit gla. Dan gaan we eens even kijken of die rijdt. Nou, we zijn de auto in. Nou kijk, ik heb hem in zijn D gezet. Oh, hij doet het. Ik ga zo'n staatslot kopen. Dat geluk heb ik niet vaak. Ik ben er wel heel blij mee. Dan doen we die even ergens anders weer parkeren, dat die uit de weg staat. Kijk, hier is een mooi schermpje. Vind ik wel een beetje met al die elektrische auto's. Ik weet niet of jullie dat ook vinden, maar het is allemaal wel een beetje hetzelfde. Groot scherm in het midden. Ja. Ik vind het dashboard niet heel spannend of zo. Maar goed, dat zal het wel zijn dan van tegenwoordig. We hebben deze Volvo, die moeten wij meenemen. Gaan we eens even kijken of die wil starten. En nogmaals, sorry dat ik een beetje als een straatschoffie uitzie. Zeg, met de capuchon elke keer op, maar ik heb zo'n koude hersens altijd. En ik kon dus mijn muts nergens vinden. Gaan wij gewoon 2 maal geluk hebben, of niet? Ja. De ruitenwisser werkt in ieder geval. Hallo? Nee, we hebben niet 2 maal geluk. Goed, gelukkig hebben we de heftruck nog. Hou ik het sleuteltje wel even eruit voor de zekerheid. Gaan we even, nou trouwens, we hoeven ook niet met de heftruck. Ik trek hem er wel even op. Dan gaan we even de auto ervoor zetten. Het dek bezemen. Kom er bijna niet tussen. Kom er bijna niet tussendoor. Dan gaan we even de auto ervoor zetten. Sleepoogje zit er al in. Dus dat is makkelijk. Doen we even sneeuw van het dek afbezemen. En dan gaan we naar de garage. Gelukkig. Ja, en ze zijn alleen niet meer zo goed. Hebben we heerlijke gevoerde werkhandschoenen. Maar ik heb eigenlijk niet meer nodig. En ik vind deze fijn, maar als je handen nat zijn, dan trek je de binnenvoering eruit. Dus heeft iemand nog tips voor werkhandschoenen die dat niet hebben, hoor ik het heel graag. Ga ik zo de camera even daarboven ophangen. Dan kunnen jullie zien hoe ik waarschijnlijk ga uitglijden. Heel voorzichtig lopen. Ben je niet? Is er zo wat te zien überhaupt? Kijk, ja, soort van. Nou, het gaat om het idee, hè. Die ergste sneeuw er vanaf. Als dat natuurlijk allemaal opvriest, dan heb je zo'n gladde bak dadelijk. Dat schiet niet op, joh.
En nu die sneeuw nog lekker een beetje zacht is en nog niet stijf opgevroren, krijg je het ook nog eraf gebezemd. Querida, no sé cómo sanar esta herida. La tengo abierta y duele todo. Zo. Nou, dat is weer netjes. Die installatie die werkt natuurlijk op hydraulische olie. Olie wordt dikker als het koud is. Waardoor ook je bak altijd, en je lier dan bijvoorbeeld nu, iets trager werkt. Omdat die olie dan even op moet warmen. Dan wordt die wat dunner als die warm is. En dat zorgt ervoor dat hij soepeler door je systeem gaat en dus sneller werkt. Onze collega Nelis Nieuws in zijn elektrische takelwagen. Zo. Hoppa, past precies. Oh, trek hem maar. Het loopt iets af, dus ik dacht al, hij zal wel iets gaan glijden. Doe maar even een klein beetje tegenhouden. Zo. Het werkt allemaal net wat trager. Goedemorgen. Zo. Hoppa. Handremmetje erop, auto is 1 en het raampje weer dicht. Goed vastzetten met deze natte gladde zooi. Trouwens, als het echt vriest, dat is nu niet. Maar dan moet je je spanbanden ook in de auto leggen bij de verwarming. Als hij dat niet doet, dan vriezen ze helemaal stijf op. En dan kan je ze eigenlijk niet echt lekker meer gebruiken. Dus ja, als die keihard is, dan is het aanratelen en zo van dat ding. Werkt niet echt. Zoals ik zei over die handschoenen, die zijn gevoerd en lekker warm. Maar, nou heb ik rechts nog steeds bevroren vingers. Want ze zijn een beetje kapot. Ik heb nog wel 1 nieuw setje thuis liggen. Maar wat ik zei, als je vingers nat zijn, dan trek je die binnenvoering van die handschoen eruit. Dat is echt irritant. Maar ja, het is niet anders. Liever dat als geen handschoenen. Hè. We kunnen wel blijven klagen, maar het werkt. En daar ben ik al blij mee. We gaan hem wegbrengen naar Hendrik Hidalgo. En meestal neem ik de camera niet mee naar binnen, omdat er weinig bedrijven zijn die dat op prijs stellen. We gaan eens even kijken hoe dat hier is. We zijn bij Autoservice TNR. We doen ook lease. Want ik had gebeld of de auto gebracht kon worden. Want heel veel bedrijven zijn nu dicht. Iedereen trekt het weekend zeg maar langer door. Dus we gaan binnen eens even kijken wat er gezegd wordt. Follow us on Facebook. Gelijk even doen. Heb jij 1 en 2 tellen trouwens? Die klant hier aan de balie? Ja, dank jullie wel. Hi. Ik heb een Volvo V40 voor jullie. Ja, die hebben we net aan de lijn gehad. Die Oh, nou super. Klopt. Hij rijdt niet meer, hij rolt Ja. wel. Oh, Waar we hem hebben. we
waar zit ze? Maar hiervoor gewoon joh, Ja, hier. hiervoor? Ja. Hiervoor. Ik Ja, ga je hebt een plekje voor. Of ja, een plekje gewoon. even kijken of ik hem ertussen krijg. Maar doet hij helemaal niks dan? Nee, hij rolt wel, maar ik heb natuurlijk met die takelwagen 1,5 keer mijn eigen lengte nodig om hem af te zetten. Oh. Dus Ja, maar als je hem hier gewoon afzet, dan moet- douwen wij wel het vak in of zo hoor. ja, oké, is goed. Hij rolt, Hij rolt gewoon soepel, ABR. dus niks met de wielen Ah. verder aan de hand. De motor doet alleen niet. auto starten niet. Dan denk ik iets met de ABR. Dat is- ABR. Of ABS. Oh. Sorry. Ja, maar Daar heb Ja. je niks mee te maken. startknop doet niks. Hij heeft genoeg stroom, maar Oh, is je startmotor kapot dan? nee, ik denk niet. Ik denk wel iets meer. Nou, gaan we kijken. Of iets anders. Maar goed, ik rol hem er even af. Lekker glibberig nog steeds. Ho! Dan zetten we hem natuurlijk, rij ik even een heel stuk naar voren, zodat wel, ja, met een beetje geluk ga ik dan natuurlijk proberen om hem met een beetje vaart het vakje in te laten rollen. Dat is altijd wel, als er bedrijven zijn, zoals dit bedrijf, die gewoon vrolijk doen en niet gelijk van we hebben er geen tijd voor en plummen ergens neer. Nou, dan ga je daar toch soort anders mee om. Als je nou een beetje een gezellig bedrijf hebt, dan, tenminste ik, probeer er wel altijd iets meer moeite voor te doen of zo. Dus, we gaan er even afgooien. Laat precies mijn handschoen in de nat vallen. Lekker. Kijk, als ik hem nou achteruit laat rollen, dan is het naar voren toe heel makkelijk duwen. Maar douwen is nou ook nog een dingetje. Er ligt natuurlijk allemaal sneeuw en het is glad. Zo, spanbandje weer vast. Doen we even het liertje los. Hoppa. Kijk, jullie weten het, hè, sleepoog gebruik ik nooit, maar hij zat er toch al in en stevig, dus ja. Hoppata. Doen we voor in de auto wel even de handschoentjes uit. Autosleutel. Mijn huissleutels hebben ze niet nodig hier. Even kijken hoor. Hij zie je, doet nog steeds niks. Het contact gaat gewoon aan. Kijk zo. En dan met een beetje geluk. Staat dus neutraal. Als het een beetje meevalt. Het is niet dat hij heel soepel rolt. En ik glij weg. Wacht, ik ga even vragen of iemand kan helpen. Mijn bak. Nee, dat doet hij niet. Oké. Heb je iemand die heel even kan douwen? Oh, sorry. Heb je iemand die even kan helpen? Ik glij weg in mijn eentje. Door die sneeuw. Ik roep er even een paar bij, ja? Ja. Oh, koud man. Oh, ik glij weg in mijn eentje. Ik heb even... Dat geloof ik meteen. Hebben jullie pindakaas op vanmorgen? Mag ga ze hem daar maar neer, gewoon hier van binnen. Daar? Het stuur draai dan. Hè? Maar zit er joh. Ja, weet je zeker? Ja, ja. Wat een service joh hier. Wil je hem gewoon vooruit erin? Ja hoor.
Even kijken of we het halen. Haalt hij het? Ja, dat weet ik niet. Ja, ga maar. Ja, iets naar achteren en even rechterin zo. Dan kunnen de klanten nog... Ja, het is koud hè? Ja, kijk dan. Ja, stopie. Maar we hebben niks al. Storing, remsysteem, stop. Ja, verder als dit kom je niet. Oké. Dan gaat die raam nog wel dicht. Ja, nou net wel. Ah, Oh, dat rubik zit niet goed, of nee? zou dat het zijn? Waarschijnlijk Kijk, is het contactslot, dat staat bij die dingen. Ja, stopie. Ja. Ja, geen maar. Oh, alsjeblieft. Wil je nog een vrachtbrief? Huh? Wil je nog een vrachtbrief? Nee, Nee? Succes ermee. Hoi hoi. Dat klinkt natuurlijk super dom eigenlijk, want het zou vanzelfsprekend moeten zijn. Maar je hebt toch wel eens in je leven van die geluksmomentjes. Dat heb ik met garages die zich zo opstellen. Dat ze gewoon even helpen en zo. Daar word ik toch zo vrolijk van. Dus, nou, gaan we even kijken wat we verder mogen gaan doen. Nou, we gaan door naar Dordrecht. Daar in Dordrecht zelf staat een auto met brand- en waterschade aan de voorzijde van het voertuig. Dus hij is gelukkig, voor mij dan, voor jullie misschien iets minder, want dat is wel leuk om te zien. Maar hij is dus niet helemaal uitgebrand. Dat is altijd, niks rolt, alles is kapot. Je kan nergens echt goed aan trekken. Dus als die helemaal uitgebrand is, nou dat is, als het goed is in dit geval niet zo. Dus we gaan die kant op, even kijken hoe wat. En dan gaan we die meenemen en dan gaan we hem op Roon weer afzetten. Want het is op Roon, hè? Niet in de Roon. Net als op Zuid in Rotterdam. Of op Urk. Goed, jullie snappen het idee. We gaan naar Dordrecht, gaan we die brandauto even weghalen. Ik moet even steken, want er moest precies iemand dit straatje uit. Maar dit is altijd lekker, in die heerlijk smalle straatjes met gladheid. Ik heb een keer, lang geleden, met die enorme ijzelbui die er toen was, heb ik zelf vastgestaan in een woonwijk. Toen met het gooien van zand ben ik er toch nog uitgekomen. Dat heb ik toen wel gefilmd, maar niet uitgezonden, omdat het meeste wat ik daar allemaal zei niet per se voor op beeld was. Ik hoop dat ik hier doorheen ga komen trouwens, want dit is allemaal enigszins krap. Rechtsvoor haal ik. Wel goed blijven opletten, maar links van mij staat ook nog een auto. Dat heb je met alles en iedereen die op die hoeken parkeert. Hè. Ik weet het niet zeker, maar ik denk dat ik hier niet de bocht om ga komen. Ik ga het wel proberen natuurlijk, maar met die jeep die hier geparkeerd, nee, dit ga ik never niet halen. Ja, het is deze. Daar kan ik ook nooit niet inkomen. En die band is lek. Oh, ik hoop zo dat dit rolt, anders gaan we echt een uitdaging krijgen. Hey, heb je het nummer van een bestuurder of zo, van een eigenaar? Want dat ding dat staat ook in een hofje waar ik onmogelijk in kan komen. Dus ik hoop dat die gaat rollen. Zo niet, dan hebben we wel een uitdaging. Ja, ik ga even bellen. Nou, oké, we weten nu hoe die erbij staat. Hoi. Gaan we in ieder geval even proberen via de andere kant de straat in te komen. Tja, met deze auto hier op de hoek gaat gewoon niet.
Nou, even kijken of het via deze kant wel gewoon gaat. Van de kant zodat die bus erin kan. Parkeren is hier wel echt ellende hoor. Ik denk niet dat ik het ga halen ook again met deze DHL-bus. Ben je nog lang bezig? Hè? Waar wil je zijn? Ja, hier achter, maar ik moet achteruit erin. Zet hem even iets meer naar achteren, hè? Ja, top, dankjewel. Bedankt hè! Zo, even wachten totdat die meneer er is en dan kunnen we gaan beginnen. Volgens mij is de eigenaar ter plaatse. We gaan eens even kijken. Er was ook al een buurman. Nou, dat zal wel fijn zijn, want hoe meer mensen we hebben om even te duren, hij zal niet meer volledig soepel rollen. En dan moeten we hem dus ja, eerst naar voren en dan achteruit de straat op. Waarna ik hem dus dan de bak op kan trekken, want anders wordt het wel een lastige opgave zo. Ik kan hem ook niet die stoep overtrekken. Dat is niet normaal. Ik kon hier de straat niet eens in, omdat die witte jeep daar staat. Nee, wij wonen daar. Je krijgt geen eens geen kans om bij achter de deur te parkeren. Nee. Ja, ze hebben allemaal 2, 3 auto's tegenwoordig. Ja, dat maakt het druk in de wijk. Hoi. Ja, ik zal mijn sneeuwschoenen maar aantrekken. Ik pak wel even de wagen voor hem. Ah, nee. Nou, dat is gewoon zo. Daar is die auto van. Die steelt er opeens aan natuurlijk. Ja, Ja, hoe gaan we wegkrijgen? Ik kan er ook niet in, hè? hij gaat niet open. Nee. Ook niet als je het sleutelkapje opent. Ik weet niet, dat heb ik nog nooit gedaan, maar voor mij zit hier een slot achter. Jawel, daar hebben ze allemaal. Moet ik alleen die even weghalen. Pak even een tangetje. Dit kapje moet eraf kunnen. Ja. Ja, daar komt hij. Dan kan je de kijk sleutel erin doen. Dan gaat hij nog wel open. Nee hoor. Als het goed is. Nee. Oh, jawel. Leg ik die even in de auto. En wat ik vooral hoop is dat hij rolt. Met dat linker voorwiel. Als jij voor mij even wil sturen, dan ga ik even proberen of er... Ja?
losgesmolten. Ik ben er ook bang voor. Maar je kan hier niet in komen natuurlijk. Nee, dan wordt het wel een kraan. Misschien. Ja, misschien mijn schoonzoon is er ook maar zal even douwen. Ja. Kijk eens dit. Dus we wonen hem eerst naar een dingen toesturen. Een schadeherstelbedrijf. Ik zei, nou voor mij je wat ook los hoor. Ja, maar voor een expert moet hij vaak alsnog wel naar een schadebedrijf. Alleen op dit moment is het lastig met schadebedrijven met aannemen. Nu dacht ik, we zal even douwen, Jane. Kijken of we hem even doorgedouwd krijgen. Even proberen. Want dan moet daarna ook nog de straat op. Nou, daar gaat hij al. Nou, het valt niet tegen zo. Ja, top. Dan achteruit de straat op. En dan moet je hem naar, ja, zo gezien links uitsturen. Kan je er niet gewoon inzetten? Ja, gewoon daarheen. Ja, dat ik hem vooruit erop kan trekken. Dat is het meest ideale. Nee, ik ga niet zitten maar, alles onder het glas. De stoel ook? Ja. Heb je een achtermatje? Als je het matje ondersteboven op je stoel legt, dan ben je veilig. Zo doen wij het altijd. Het is nat van de blussen, jongen. Oh. Ja, het is nat. Maar die van mij? Ja. Dus die stoel ook nog zeiknat, of niet? Ja, best wel. Ja, met een matje misschien valt. Laag water, dat wil je niet weten. Ja, ze moeten wel. Ja. Vuurwerk en gedonderd. Politie en brandweer weten niet wat ze ervan konden zeggen. Maar die motorkap hebben ze opengeknipt zeker. Nee, maar een grote staaf ertussen. Bam. Ja, om die accu los te krijgen. En je pakt ook echt het kleinste matje ook. Ik heb geen grotere, dit is de achtermat. Ik heb een handschoenen, veeg ik even het glas eraf. Ja. Ja, als je hem daar ondersteboven neerlegt. Ja. Dan kan je er in ieder geval zonder glasscherf op zitten. Echt hé. Glas in mijn reet uithalen. Ja. Geloof me, is niet lekker. Nee. Ik weet er alles van. Hier gaan we wel, maar hou er rekening mee dat het zo op de straat glad is, hè, jongens, dat jullie niet ondersteboven vliegen. Ja, even op de rem. Zo is goed. Rem maar, ja. Kan je het stuur even helemaal de andere kant op draaien? Het is zwaar, maar het zou moeten gaan. Ja, als je rij gaat. Ik rij hem even een klein stukje naar achter. Ja, dat hoeft niet, maar dan trek ik hem erop. Dan hoeven we niet meer te douwen verder. Weet je, kan die onder de boot. Dichtgegooid. Kan niet openmaken. Nou, als het kan, laat ik hem liever dicht, want anders waait hij daar open Ja, maar achterop. wel, want ik heb hem al open gehad. Dan, misschien als je aan de hendel trekt. Ik denk, ik kan het wel weer lastig. En dat je daar natuurlijk brand hebt, gaan ze daar je auto niet in om aan die hendel te trekken. Als die nog open ging. Ah, Waar gaat het nou in? Glas? Room. nee, Roon. Oh, daar heb ik nou jullie snalletje. Ja. Oh, heb je de sleutel? Ja, even die drager gaan pakken. Maar ik heb niet zo'n zin om op de grond te gaan leggen nou. Niet? Mwah. De ene is een dood, de andere is een brood. Ah, gelukkig is er niemand dood. Nou ja, die auto wel. Ja, de auto. Ah, die is vervangbaar.
dan gaan we lopen, nou gaat ook gewoon weer dicht. Als die maar dicht gaat. Want anders heb ik hem dadelijk midden op de A16 liggen. Kikken. Ja, voor mij wat minder. Nee joh. Trek eens aan die hendel. Nee hè? Doet niks. Dan trek je nog hard op. Hè? Je trekt nog snel op. Ja. Hier is het helemaal weggesmolten. Alles weggesmolten. Ja, je band is ook lek. Ah, die binnenkuip zal inderdaad ook wel helemaal gesmolten zijn. Ja, alles bedrading, zekeringen, kast daaronder, af. Daarom gaat hij los. Zeg ik maar één bondje vast. Lier hangt hij aan. Oh ja, en dan de kabel, dat je de voordeel kan van. Tegen die blokken. Prachtig waar, is een mooi systeem. Ja. Ja, dan heb je er nog eentje meenemen erachter. Eronder en erachter. Ik kan er 3 meenemen. Nou, ik ga hem wegzetten. Succes! Hoi! Brandhokkie bij ons. Gaan we die eens even lossen hier. Oh, ik had eigenlijk verwacht dat er veel meer auto's zouden staan. Maar dat valt reuze mee. Hier worden normaal alle brandauto's neergezet. Kijk, er staan er wel een paar hoor. Daar eentje heel de voorkant eraf. Deze helemaal uitgebrand. Hierachter nog eentje helemaal uitgebrand. Nog meer brandauto's? Nee, geen brandauto's verder. Ah, ik ga in de troep staan. Oh, deze heb ook wel brandschade. Deze is een beetje vergelijkbaar met die we bij ons hebben. Maar dat valt niet tegen. Dus we gaan de auto naar binnen rijden. En dan gaan we hem even lossen. Dus, ik hoop dat de microfoon verbonden blijft. Maar ik ga even de auto nu achteruit naar binnen rijden om hem te lossen. Scheelt natuurlijk wel. Omdat hij nog rolt, kunnen we hem zo achteruit zo vloep in het voor de andere auto's laten rollen. Wordt oud. En van de handrem af en is een neutraal. Hoppa.
Kijken of we hem een stukje naar achter getrokken krijgen nog. Nee, niet echt. Nou, oké. Jezelf natuurlijk niet te moeilijk maken. Dus even de lier een beetje intrekken. Uittrekken. Zodat ik ruimte maak om erbij te kunnen. Even goed beetpakken hoor. Hij staat er weer. Niet de eerste, ook zeker niet de laatste. Brandauto, maar we hebben nog wel ruimte voor een paar. Dit is trouwens niet de enige plek waar ze staan. Daarom lijkt het misschien wat weinig na oud en nieuw. Maar geloof me, het zijn er meer dan je lief is. Nou, we waren op kantoor, want we zijn bijna klaar. Dus ik was naar de zaak toe gereden. Maar er komt zojuist een ongeval binnen op de A29. Of ik daar nog even naartoe wilde. Dat is natuurlijk nooit erg. Dus daar gaan we gelijk naartoe. De A29 rechts, 18 en een beetje. Dat is net voorbij de afslag van, wat is dat, Oud-Beiland. Zeg ik dat goed? Ja, Oud-Beiland, Einde-Noord. Net voorbij die afslag. Dus we gaan daar eens even kijken wat er aan de hand is. En dan gaan we de weg vrijmaken of zo. Ik weet niet of ze echt midden op de weg staan of dat misschien op de vluchtstrook of whatever. We gaan gewoon een kijkje nemen en dan zien we het zo wel. Nou, we zouden er bijna moeten zijn. Oh ja, ik zie daar 2 voertuigen. Dus ik 1 voertuig. Voor mij zie ik maar 1 voertuig. Dus even kijken wat er nou aan de hand is. Airbags geklapt. Maar waar is dan het tweede voertuig? Even RWS bellen. Hallo. Ik ben te plaatsen op de A29 rechts 18-7. Ja, er staat nu nog maar 1 auto. Die moet wel getakeld worden ook. Oh, oké. Is goed. Zie ik hem zo. Dank je. Doei. De bus was bijna te plaatsen. Waar hebben de tegenpartij gelaten? We hebben alles ingevuld en die zijn al doorgereden. Oh. Maar die kon gewoon veilig doorrijden ook? Ja, die hadden aan de achterzijde hadden ze een beetje schade, maar dat viel mee. Dat hadden ze eigenlijk bijna niks. Oké. Ja, ik ga jullie meenemen. We gaan naar Rome. Ja. Dan kunnen jullie je daar op laten halen of je verzekering bellen voor een taxi. Ja, dat is goed. Hoi. Zit de sleutel erin? Ja, Yes, dankjewel. maak filmpjes toch? Wat zei je? Je maakt filmpjes toch? Ja, dat ben ik, ja. Zie je. Ja, maar je auto die kan ik daar niet afzetten, hè? Alleen jullie 2 dan. Oh nee, de auto die mag ik niet op de openbare weg lossen. Die moet met ons mee, omdat zeker als jij lekt en zo, krijg je daar gezeur mee met gemeentes. Nee, ook omdat hij schade heeft. Je mag een auto zo niet achterlaten op de openbare weg. Dat kan je niet bij denken, omdat ik ben zelf automonteur, ik registreer het ook. Ja. Nou, ze mogen hem ophalen in Rome. Ik krijg er echt gezeur mee als ik hem op straat zet, man.
Nee, er mag op de snelweg niet getakeld worden zo. Ja, maar ik kan toch met de sleepkabel mee. Mag ook niet. Nee. Ja, jullie kunnen bij de afrit jullie uitstappen. Afrit Numansdorp. Keurig bruikbaar nog. Ja, daar beste mensen. ja, hetzelfde. Daar heb jij ver voor gelopen. Ja, het was goed stappen. Oké, mogen jullie bij mij instappen? Stop maar in. Nou, ik zie je later weer. Bij één partij of niet? Toen ik aankwam wel. Die anderen konden zelf verder. Prima. Hoi. Nou, de auto zat aan de voorkant goed in elkaar. Lekte ook koelvloeistof en zo. En die bestuurder vroeg aan mij van, joh, kan je hem niet lekker bij de afrit afzetten, want dan haal ik hem zelf op. Nou, zoals jullie weten, met een pechgeval doen we dat standaard, maar met een schadeauto mogen we dat niet doen. Omdat gemeentes, die willen geen schadeauto's op straat hebben, omdat dat het straatbeeld verpest. Je hebt kans op lekkages. Dus ja, het mag gewoon niet. En omdat het niet mag, en wij zeker ook hier in de buurt met bijna alle omliggende gemeenten samenwerken, ja, kunnen we natuurlijk niet maken om daar dan lak aan te hebben en die auto daar neer te gooien. Dus ja, helaas. Maar hij wilde heel graag zelf de auto ophalen in plaats van dat wij hem doorbrachten. Wat prima is. Kost je verder niks, zit in je verzekering. Maar goed, als iemand hem zelf graag wil ophalen omdat hij hem dan sneller heeft, zelf de controle heeft, weet ik veel wat, verzin iets, dan is dat uiteraard meer dan prima. Maar hij moet dan wel bij ons op het depot en dan kan ik het niet maken om hem daar langs de weg te zetten. Wat ook, als dan de gemeente daar langs rijdt, de handhaving of zo, dan denk ik, hey, een wrak, die moeten we weg laten slepen. Dan zouden wij ons eigen werk creëren. En natuurlijk, zeg maar commercieel gezien, zou dat echt een superzet zijn, maar niet echt netjes. Hè? Als je dan daar die auto's neerpleurt en ze je een dag later of 's avonds op kan halen als wegsleper. Plus, degene van wie die auto is, heeft dan ook allemaal onnodige kosten. Dus ja, daar beginnen we gewoon niet aan. We gaan hem netjes op het depot zetten en dan zit voor mij de werkdag erop. Ik ga trouwens opa even bellen dat ik iets later ben. Vindt hij niet erg, hij is met zijn kleinkind. Even zonder microfoon, maar in de sneeuw is dit weer het einde van de video. Het is nu een dag later, het is zaterdag om precies te zijn. En ik ben naar de zaak toe gereden om te kijken of ik nog kon helpen en om eventueel te filmen voor de zaak. Koos kon mij zo ophalen, gaan we nog een rondje rijden. Dus wil je dat zien, kijk naar ons op Facebook en Instagram, Barendrecht. En voor nu, dit was hem. Ik heb trouwens iets gehoord van mijn collega-vlogger Teerza. Dat iets met hypepunten. Ik heb me nog niet in verdiept. Maar hebben er een paar over? Gooi ze onder de video. En voor nu, maak het niet erger. Bellenberger. Ik zie jullie bij de volgende.